Want aan de afloop van Marco Borsato in Gelderdoom zaterdagavond werd een extra telegraaf uitgedeeld met de advertentie in over de komende tournee. En tot grote verrassing van mensen die het stiekem een beetje wisten waar ik mee bezig was, stond Kerkrade daar niet bij. En het is vooral dankzij de wethouder, gesteund door Jos van Meerlijk, die mij enorm gepusht hebben om de mensen die dat deden, het management van Marco, te overtuigen dat Limburg niet kon ontbreken. Want je ziet nog de poster die ze gemaakt hebben, staat er niet op. Maar dat gaat dus veranderd worden. We gaan een eigen poster maken uiteraard van de tournee dichtbij. En het verhaal dat ook donderdag aan staan, dat natuurlijk als de kaartverkoop begint heel nadrukkelijk aan de orde is dat ook Kerkrade en nog wel de opening, we gaan niet de première beleven van de tournee. De tournee die heet, hoe heet dat? Dichtbij uiteraard, zo heeft het genoemd. Want hij vindt dat hij na 200.000 kaartjes te hebben verkocht voor het Gelderdoom in Arnhem en de dagen in het Sportpaleis in Antwerpen, dat hij toch nog eens een keer naar de mensen toe gaat. Toen hij hoorde dat hij al 14 jaar niet meer was geweest in de Roodal in Kerkrade, was voor Marco natuurlijk heel snel de beslissing gedaan en tegen de management gezegd: ik wil ook naar Limburg. Dat hebben we ook een beetje zo in dat persbericht verwerkt. De quote van hem, het is 14 jaar geleden dat ik voor het laatst in de Roodal in Kerkrade stond en dat is natuurlijk veel te lang geleden. Ik kan dan ook niet wachten om de warmte van het Limburgs publiek weer te voelen. Nou, ik ben er trots op dat we dat in die vernieuwde Rodehal kunnen doen.